Slichte Hans. Een verhaal van H.C. Andersen. Bewaakt door Connie Luchtenberg. Ver van stad en dorp stond een oud kasteel. Door woonde Kunk met zijn vrouw. Ze hadden één dochter, die wat bijzonder was. Ze wilde alleen maar trouwen met een man die altijd een goud antwoord gaf. Kunk nuigde alle jongelui, en zo ook zeuns van baron. Die waren heel slim. De ene kon het hele Latijnse woordenbouw goed kop, en de ander kon alle steden en dorpen opnemen. Ze dachten dat ze wel groot kaas maakten bij prinses. Ik kreeg Kunk zijn dochter, riepen ze tegelijks. Haar vader gaf een zwaard peert aan de ene brouwer, de ander kregen weer de meer. Ze smeerden hun lippen in met levertroon, dan konden ze beter proten. Nou was er ook nog een dadebrouwer, Hans, die elk Slichte Hans noemde. Maar hij was niet dom. Wat ben je van plan, vrouw Hans? Ik wil ook met prinses trouwen. Maar Brouwers lachten hem uit. Hij vroeg zijn pa ook om een peert, maar die kreeg er nooit. Goud, zei Hans, dan pak ik mijn bokraam, die kan me wel houden. Brouwers reden storig aan voort en waren nog al drok hun woorden en plootsnomen aan het repeteren. Door kom ik aan, reerde Hans. Kijk eens wat ik vonden heb. En hij liet een dode kraai zijn. Wat ga je door mee doen? Vroeg Brouwers. Die geef ik aan prinses. En hij ging weer op zijn bokraam. Hopla hop, hier ben ik. Kijk eens wat ik nou weer vonden heb. Brouwers zeiden, wat dom, dit is een alle klomp. Wilst u het die ook cadeau doen? Jazeker wil ik dat, zei Hans. Brouwers had nou een veel grotere voorsprong. Maar Hans ging met en zei, hopla hop, hier ben ik weer. Wat is toen nou weer vonden? Dat kan ik je niet vertellen, maar prinses zal er blied met wezen. Bah, zei Brouwers, het is gewoon prut, uit sloot. Ze spoorden hun peren aan en kwamen een uur eerder bij Stadspoort aan. Door stonden lange riegen jong kerels te wachten totdat ze naar binnen konden. Nun zei je weer eerste brouwer bij prinses Touwloon. Hij zei, wat is hier huid? Prinses antwoordde, ja, mijn pa brood hoentjes. Jong, de muid was van het lange wachten, maar zijn huis alle Latijnse woorden vergeten. Hij wist niks meer en prinses stuurde hem voort. Daar was tweede brouwer aan beurt. Wat is die vreselijk huid, zei je. Jazeker, wie broden vandaag jonge hoentjes, zei prinses. Kon brouwer alleen maar uitbrengen en wist geen naam meer van alle dorpen en steden. Hij stond met mond vol tanden. Deugt niks van, zei prinses en stuurde ook deze brouwer voort. Dan kwam Hans op zijn bokraam binnenstoemen. Het is hier smoorheid, zei je. Ik brood vandaag ook jonge hoentjes. Dat past me net, riep Hans blied. Mag ik misschien mijn dode kraai metbroden? Ja hoor, zei prinses. Maar ik heb geen paan. Oh, maar ik wel. Hier is een schiere broodpaan. Hij holde alle klomp tevoorschijn en legde de kraai in het midden. Het is wel een hal mol, zei prinses, maar hoe komen we aan soep? Oh, die heb ik ook, zei Hans en pakte een handvol prut uit zijn buis. Prinses moest heel hard lachen en toen ze weer proten kon, zei ze, met deze man wil ik trouwen. Hij is zo knap en heeft overal een antwoord op. Ik weet zeker dat met hem mijn hele leven plezier hebben zal.
En zo werd Hans keunk en trouwde met prinses. Met een kroon op kop zaten ze met z'n beiden nog jarenlang op troon.